Als je dat grafiekje met die dalende trend doortrekt, dan zijn er in 2032 geen broedende kievieten meer in Friesland. En voor het zoveelste jaar op regen ziet de faunabescherming in de rechtbank Tjenoer, de provincie Friesland en het Bond van Frieske Vogelwachten. Het BFW had intussen haar een nocht van deze juridische strijd. Het zou eigenlijk net maar we zo'n er eigenlijk bedel is met alle jaar. Want wat stelt het uitzieken hield de dag in wezen nog voor? Het wordt net eerst 2 weken meer en de eerste weken lezen er geen aan. Dus we kunnen allemaal nog een weekend te ziek in. En dan denk ik van, laten we daar bedel is en laten we gewoon het quotum moet fluctueren en dat is het. Maar zo makkelijk leidt het net, vindt de faunabescherming. De Liep had nevens de cijfers een tige manier achter de reg, maar een waaromgang van 18%. En daarom had het gebeurd wezen met het aaisiekje, dat toch de faunabescherming op Twitter een achterlijke Friese gewoonte neemt wordt. Ja, achterlijk betekent van dit zou niet meer horen te gebeuren. En wij hebben ook goede hoop dat moderne jeugd dan ook veel minder dan hun ouders of grootouders dit een leuke hobby zullen vinden. De provincie Friesland had voor eerst voor de komende 3 jaar taststemming voor het aaisiekje. Maar garantjes krijgen de aaisiekers net. Ze waard van een beetje duidelijk in de rechtbank. Mocht het zo zijn dat de tellingen over 2013 uitwijzen dat er wederom sprake is van een afname, dan zal het college dat gegeven betrekken bij de vraag of in een volgend raapseizoen geraapt mag worden. En zo ja, hoeveel eieren dan? De rechter tocht na weeketiers de uitspraak in een zaak die het al jaren emoties losmaakt. Als je dat opmaakt, dan gaat dat gevoel voor. Dan gaat de joeiing, maar de volgende generatie. Dat is mijn wijsgevoel.